Door een lek in de haatleiding bij het waterwinstation bij Terwiska hier duizenden huishoudens in Zuidoost-Friesland vermogen geen water of een lege druk op een kraan. Monteurs van fietens hebben het lek voen en dichtmaken. De lege waterdruk kennen wel een skofje dworrie. Op de NHL in Ljouw gaat een campagne van start om ouderen te informeren over hoe ze langer thuiswijnen kennen. Platform Geef, Gezondheid, Expertise en Educatiecentrum Friesland, organiseert vanwege deze campagne een symposium over langer thuiswijnen. Er zijn een soort technische helpmiddels waardoor ouderen net bevorst hoe te verhuizen. Op een 10 weken waait tussen Wolfgie en de Blesse is voor een vrachtwagen met veevoer kantelen naar het Disse in een berm te lanen kwam. De combinatie kwam op zijn kant te lezen en blokkeerde het fietspad naast de dik. De chauffeur is met schouderklachten naar het ziekenhuis gebracht. De oplader moest eerst leeg worden voordat de combinatie voortellen worden koer. De dik is ontitiet uitsletten. Joen en vannacht is het bewolkt. Er kan hier en daar een bui vallen. Het wordt een gratis 5. Morgen is het meest bewolkt, maar ik meest droeg. Het wordt een gratis 9 en de eerste wien is zwak ontmatig.